Dit keer geen ceremonie op het provinciehuis, maar bij het plak dat het is tussen Sint-Jansgeer en het Jereveen. Het ooi is van de morgen krijgt naar de dienst lotteren terug het BFVW om te zien dat het vastkwier. Commissaris van de Koning John Jorritsma lottert dit hier net en liet het ooi in het nest lezen. Wol is er voor Amanda Stuyver de zilveren lip. Van harte proficiat, wij zitten in Friesland. Van harte lokwenske, Amanda. En ik mag deze ex-miss kandidaten mag ik daarmee een zoen geven. De mooi dit hier wel zacht, maar net raapt worden omdat het min gaat maar de lip. Daarom is de ceremonie in het loon betocht. Is dit nou de toekomst? Ik weet net. Wat mij aanbelangt wel, want ja, ik vond het prachtig zijn om dat uitzien te lotteren. Maar als het net in het belang is van de lip, dan blijf ik raar. En dan zeg ik van dat ei ziekje. Dat is van belang voor de nestbescherming. Dat wij kunnen voorkomen dat de boeren met hun machines er doorheen rieden. Dat vind ik het grootste belang voor de stand van de liep. Maar ik vind aan de andere kant ook heel wichtig voor de Friese traditie.